Het waait niet. Wacht. Hallo. Oh my god. Wat gebeurt er? Chapter knop. 3. From the past. Hey, jong. Hallo. Ik heb hier een Hoi. kist gevonden met een cijferslot wat 4 is. Een cijfer zoals dat 4 is. Met 4 cijfers. Ah. Ik heb hier een kalender. Ik heb hier een magere type. Of een anorexia patiënt. Ja, die heb ik ook gezien. Oh, wacht. Wat Kijk. nou weer? Alsjeblieft. Wat? Er ging een deur open. Wat? Ik heb hier net het doodshoofd erop gelegd, het skelethoofd. Ja, hier is een dingetje open. Hier Oh, ben ik waar heb dan. je dat opgelegd? Pas op, ik heb hier een hatch. Een headshot. Nee, hier is wel... Betekent wel dat er iets is. Moet het licht uit doen. Nee, Als er licht van. aan deze kant hier, hij is hier. Dit is hem niet. Ik heb een of andere kurk of zo. Oh wacht, dat moet hierin. Oh, kurk. 5 candles. Make some lighter instructions. Hier is het donker uit. Is hier niks. Ik heb net zo'n pin in de doosje hier gezet. Ja. Dus dan moeten we er denk ik meer van of een volgorde. Ja. Oh, nee. Met je UV-lampje. Cool hè? Jaloers. Oh, daar ging een licht even uit. Ik zou me kapot maken. dat was ik, sorry. Ja. Ik heb een hatch gevonden en daar staat Ja. wat op. Headshot. I dare you. Ho ho ho. Ho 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 ho, ik ga naar Ik zie huis. daar niks op staan. Jawel, dat is erin gekrast. Kom eens hierheen, naar de kalender of zo. Oh ja. Kijk daar. Kijk hem gewoon. Oh ja. Nou, op de 4e is het Ah. halve maan. En wat moeten we dat doen? Geen idee. Want ik hoor Hoe gewoon je niet. weet. Ja. Kijk eens hier. The glass is full, half full and empty. The glass is full. We moeten hier kijken welke... Juist. Glass is full, dat is 29. Ik schrijf hem er even op. Is full, half full. Dat is 4. Maar even. Full, half full en empty is 8. Dat is 8. 2948 de kist. 2948. Doe maar. 2948. Ja, Jee. een sleutel. Een Ik heb de key. kaars. Ik heb een de deur al kaars. Aan die ligt ook nog een brief. Ik heb Wil je de een, brief pakken? ik heb een kaars. Hoe moet de kaars zijn? Ik heb de deur opengemaakt. Ja. Oh, Is that Ik zet de a body. body? ja. Ligt hij nou voor de deur? Oh, dacht hij moet nog verder. Jong Jules. The first of Belladonna, the fourth of Rosemary, the first of Lavender, the last of Mandrake, the eighth Oh, die hebben we hier, die hebben we hier. Oh, heel goed. Maar De dan ga ik volgorde dat is? even- Seconde. De dan ga ik volgorde dat is... even brengen. Wacht, de volgorde. Wacht, waar kijk je naar? Kijk hier naar kruiden. Belladonna. Wie is Belladonna? Ah, hier, ja? Maar daar staat... Weet je niet dat je... Belladonna. Ja, Belladonna. En dan? Maar daar staat de first of Belladonna, the fourth of Rosemary. En dan komt weer de first. Oh. Dus dat is een beetje, voor mij is het misschien 1 deel en 4 delen of zoiets. Ja, gewoon 4 keer dat. Dus ik heb 1 deel Ah, zo. Belladonna Ah, gedaan. zo, ja. En dan 4 keer wat? Rosemary. 1, 2, 2. 3, 4, ja? 1 lavendel. Hier op de grond ligt nog een bloem, hè. Pas op. Oh, Spijt. ik heb toch geen voeten. Was dat lavendel? Lavendel zit er niet bij, mensen. Lavender. Ligt op de grond. Lavender. Nee. Ja, goed. Ik heb er iets erbij geflikkerd, ja. Mandrake.
The last. Oh, wacht. Nee. Staat er niet bij. One eternity later. Is dat niet een woord? The first of Belladonna, dat is een B. The fourth, dat is een E. Nee. The first, dat is L. Last van, The eighth of Eucalyptus, even tellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Oh ja, 7, want hier 8, staan 9. letters. Wacht, begin maar even opnieuw. Nee hoor, ik ben omschrijven. Nou. Oké. B-E-L-E-T-H. B-E-L-E-T-H. L-E-T-H. Moet werken! Nee, ik heb op groen en rood geklikt, maar... Kijk of het klopt wat ik zei. It's first of B. Fourth. E. First of Ik kan hem ook niet meer veranderen. Oh, wacht, hij is wel goed, hij is gewoon open. Oh. dat is gewoon verroest. Ja. Nou, wie heeft een stok bij zich? Hier Piñata! is een brief. Nee. Ja, hier. Ja, daar staat hier wel wat. Oh, ik weet hem al. Moet je hem op... Ah, kijk, en dan... Die hebben we nog gevonden. Dat is de hatch. Dat is die onder het onder de deken. En daar staat dan in het rode op nog. Oh, hatch. Ik denk dat is de code. Maar we missen nog 1 stok hier. En dan krijgen we daar een code en dan moeten we dan die huis naar binnen, dat denk ik. Ik gok het wel. Alleen wat die is, weet ik dus niet. Want ik heb die kaarsen en daar heb ik het volgende bij. Place the color candles in the correct order and light them up. Finally place the potion in the middle of the circle and scream your name. Piet! Hebben we een sleutel, mensen? Nee, die deur is nog dicht. Dat wil je Je kunt niet hebben. pakken deze deur of leg je ermee. Nee, maar hier kan een la open, maar dan heb je sleutel voor nodig. Ja, klopt, die heb ik ook nog gezien. Of een klink of een deur. Hoe heet zoiets? Deur, een ladeknop of een... Ja, daar ja. handvat. De peachlamp, hoe is de peachlamp? F. Oh ja, de... Oh, wacht even jongens. Wat? Ik heb de laatste gevonden, die lag hier onder in de kist. Nee. Are you fucking kidding me? Dan heb je rood. Nee, kijk. Maar, dan nog. Een rode En kaart. hier heb ik de aanwijzingen voor de candles. Ik pak die blauwe wel even. Even kijken. Great forces are trapped outside or Duif! Ik kom niet eruit! Wat? Ik kom er niet uit! Laat die kaart dan. Goed, wat moeten we doen? Heel even spieken, missen we nog iets hierin? Nee, oké. Ik ga oplezen als iemand in me... Wie is groen? Die zit in mijn gezicht. Great forces are... Dankjewel, Ruud. Are trapped outside a realm by a barrier that balance of nature and natural things. Every time a soul leaves our plane, a small hole opens to allow it. When something dies, this happens immediately, but the hole closes fast. Too fast for anything else to pass through. There is a way, however, to force it to stay open. Hold it long enough and just might witness incredible powers come through. Animal blood forms a symbol on the floor. Fire on the edge of the symbol. A Waar soul... ligt animal blood op de vloer? Oh, heerlijk, maar van allerlei bloed. Fire on the edge of the symbol. A soul to sacrifice. Strong souls are the only way to make a hole large enough to not collapse. A corpse flower grounded. Note. Ik leg die kaart even neer, want ik heb het vermoeden eigenlijk dat we eerst nog omlaag moeten. Zou dat kunnen, voordat we daar die kaart ergens moeten zetten? Zou kunnen. Dat zou best kunnen, ja, die symbol hatch. has been formed, the ritual has started and all life forms in a large radius be linked to it. They will suffer until the ritual is completed or until our life around it dies. There is a way to stop the ritual that has been started without sacrifice. One needs to gather some herbs and place a grounded mixture
of them in the middle of the circle once the fire has been lit. This And- mixture will be consumed to mend the tearing on the barrier. A list of these herbs can be found on the next page. Mensen, Wat- volgens mij hè, Ja, hebben we met dit ding. Kun je dit zien? ja. Volgens mij maakt dit de code die wij voor die hatch moeten gebruiken. Want we hebben inderdaad 5 kaarsen. Hoeveel hebben we nu? Ik heb er nog 3. Rood, blauw, geel. We hebben er 5 dus nodig. We staan in die room net met al Wat die ligt binnen. eruit? Oh, we missen zo nog die sleutel. En ik hoor dat er ook nog een kaart in zit. Volgens mij moeten we met dit, waar die Oh, vraagteken die staat, ja. Ja. Volgens mij moeten we daar de code mee ontdekken. We can see you staat er in elk Ja. geval. En dan 3 cijfers, dan moeten we nog de 4e ontdekken. Oh, cijfer in het alfabet. Ja, daar was Ja. ik aan het denken, maar... Dus U. Oh, A few moments later. 25, 15, 21. Zo serieus een hatch met zo. Oh, het zou wel. Oh. 25. Jawel, het kan denk ik. 15 Oh. en 21. Ja! Kom maar door de hatch. Goed zo, dat heeft het wel echt snel gedaan. Oh, Ik kom was niet het meer. alfabet nog aan het opschrijven. Ik kom er niet uit. En wij Ja, is we hebben die Smithy. kaars hier beneden nodig. Hier ligt ook nog een kaars. We hebben nog 2 kaarsen nodig. Ja, er zou er eentje denk ik wel onderin liggen. Hier ligt nog een briefje. Ik heb hier een briefje waarop staat mirror is the key, maar ik kan niet in het spiegelschrift lezen. Wacht, heel even. Ja. Un momento. Nee, ik ga het anders doen. Even kijken of je hem heeft. Photoshop. Oh, ik heb nog geen Photoshop geïnstalleerd. Paint. Paint. C. Nog iets E. En dan gaan we zeggen de draai spiegel. Typisch. Photoshop, vorderen. Nee, je moet horizontaal spiegelen. Maar we moeten cijfers invoeren, jongens. Dat is een 0, 0. denk ik. Een 1 en een 8. Oh, je bedoelt als je alles zo... Ja, 018 doet niet. Hoeveel cijfers moeten we hebben? 3. Eh 810. Gewoon de andere kant nog eens. ja. nee, ja, maar dit is geen... Ja, 810 is het. ja, goed, ja. Dan hebben we een zwarte kaars. Die plaat ik gewoon random. Hebben we een aansteker. Dips Ja, jongens, letter. alsjeblieft hè. Met paint. Jazeker, jong. 2. Ik heb hier een blaadje. Ik heb de aansteker. Ik heb de volgorde van de kaarsen. Ja, maar we hebben 1 kaars niet, hè. Oké, in ieder geval, ik leg hem in het midden neer van het ding, ongeveer. Trap in de meg. Wacht. Ik denk dat in die la hier nog een kaars ligt. Ja. Ja. Dus we moeten nog ergens een sleutel vandaan toveren. Oh, ik heb... Wacht. Wat? Die kraan heb ik eraf gehaald en die kan ik hier opzetten. Open draaien. Ja, kijk, juist. Hier is... Oh ja. Oh. Sleutel! Oh. Daar heb je de kraan. Of de kaars. Zo. Jee, goed bezig. We moeten, daar komt ie, 4 keer belladonna hebben. Oh, daar heb je meteen het recept bevat. Ja. Maar die Oh, bij mij nee. Hij is nu leeg. Ik zal hem al... links ja, van je hier. ligt Ja. de ding. Even kijken, 4 stuks had je daarvoor nodig. Ja. Dan hebben we voor roosmarijn moeten we 1 mandrake en 1 eucalyptus. Dan zeggen ze eucalyptus is
Ik Belladonna kan het deel niet, tot weet je 2. zeker dat dat zo werkt? Of ik gooi alles van naast of ik krijg hem gewoon niet erin. Wacht, pak hem eens op anders, want ik gok namelijk dat het gewoon een mathematic shit weer is, wat ik nu snel zie. Ik heb het goed. Kijk, waar is die? Die op de grondtelling? Ja. Niet dat ik hem... Use De volgorde of zo. mortar en pedal. Ik krijg hem niet eens goed gedraaid. Oh ja. Belladonna is Mandrake keer 4. A few inches later. Ja, dat deed hem. Ja? Ja. Goed zo. Ja, Ja, en Dat die kunnen we ook krijg je. meenemen. Ja, goed zo. Hier. oké. Nou, Ik krijg hem niet neergelegd. Black cannot be right to or left of white. Oké. Yellow is between black and red. wacht even, Sebastian, zet alvast aan de rechterkant rood neer. Waarom rechts? En niet links? Omdat white is next to red. Ja, dat... Maar dat staat niet bij Dat welke is die kant nooit, van toch? red. Oh, sorry, ik heb een blaadje en ja, klopt, je hebt gelijk. En dan heb je zwart cannot be right or left of white. Ja. Ja. Yellow is between black and red. Ja. Red is the opposite of blue. Ja. Green cannot be opposite of red. Klopt. Maar dat is blue, dus dat is sowieso goed. Good. Ja, Ah. dat is goed. To light them up. Zie je, eerste keer goed. Ja, Woep woep! to light them up. Fire! Fire. What's happening? Fire. Oh, no. oh. What did I do? Oh no! Ja. Oh nee! Oh, Oh, het krijgt. oh, Oh, het oh, ook hier aan. oh. Zag je het komen? Dat was die gast van Saw. Ja. Nu hangen we met z'n allen aan een... dat was het. Oh jong, we zijn klaar. Mensen, tabé. Oh. Hallo mensen. Hallo. Zijn we allemaal klaar? Oeh, ik zie alle kaarsen om boven de wit. Nu is het aan jou om ons te vinden. Ah. Nu is het aan mij om jullie te vinden. Ja, Hoezo heb je alle deuren dichtgemaakt? ik ben in de kerk geboren. Huh? Oh, daar! Hallo. Hoe dan? Ik hoor gewoon dat hier hoe je een kutte bent. Het waait nu. Oh, serieus nu. Oh, oh. Wat Goed. is toch een mechanisme? Ja. Oké. Zouden onze gebruikers het prettig vinden, denk ik. En-